Ik moet even zien hier, 184. 184. Ja, dat is liever. Nou, het wordt het nog wel even, want je 180 wie nou aan de beurt. En ik wil net daar heel lang mooi een kat op een jerm staan. Want katten, ja, wij vinden het gewoon leuk. Maar een kat kiezen kan eerlijk is eerlijk, dan zit die leven natuurlijk boeten in bij hem of weet ik veel. Maar dus om stress zo vol mogelijk te vermijden, ging ik pas naar haar daarheen, als 184 daar aan de beurt is. Ik ben met Fleur begonnen. Fleur was mijn eerste Brit. Aha. En ze heette Fleur, met mijn mem die was vlak daarvoor overleden. En Fleur die bracht wel wat Fleur in het leven. Zeg maar. Ik heb met Fleur nooit een nestje hand, want Fleur weer skit en hier is wat last van de darmkes. En ik vind nou jou fokken, dan mag je dat maar gezond, vanuit het begin gezond. Ze heeft die darm trouwens overleefd, dat zit wat, het is nou een lietse dikke dibbes. Maar, Is je net wat te dik? Nou ja, ze is wel een beetje obese, inderdaad. Ja. Even rust tussen de verschillende keuringen in. Ja, ja. Nou, we zijn pas maar dit nog naar de eerste aan de beurt, hè? Dus we gaan even pauze. Ja. Maar ze kwam dus maar dadelijk. Ja, dan geef ik naar de Sjen. Dan geef ik naar de Sjen, tuurlijk. 182 is nooit aan de beurt, dus we moeten nog even wachten. Mooie korte neus, recht. Goede indentation, mooi voorhoofd. Mooi hoog voorhoofd. Hele mooie oortjes, daar ben ik echt weg van. Heb je de pluntjes eraf gehaald? Ja. Ik zie het. Geen heel pop, hè? Je bent toch knap. Hé, meisje? Ja, dat is spannend. Ja, dat is spannend. Tuurlijk. Die katten die heb je al jaren. Dat is haar fokkat. Dus dat is belangrijk, toch? Ja, zij is ook gespannen, zie je zo. Ja, hoe is dat? Nou, hoe ze staat en hoe ze kijkt. En, ja, dat is belangrijk. Dus als je een mooie ketterie wilt hebben, dan moet je af en toe punten scoren. Ketterie, dat weet ken ik helemaal niet. Ketterie, is een verzameling van katten waar je mee fokt. Dat is de Hetzelfde ketterie. als een kennel voor een hond heb je een ketterie voor, Ja, voor katten. Ja, ja. Ja. Ja, wij zijn natuurlijk een beetje raar, hè. Kattenmensen zijn toch een beetje raar. Dat zijn andere mensen. Ja, wij zijn dag en nacht met de katten bezig en dan vergeten we soms wel eens om met onszelf bezig te zijn. Nou maak ik even wachten. Hoe ging het? Ja, maar goed, ze weer wel heel lovend. Het is maar al wat ze had. Ik weet niet wie het was. Ik denk dat dat ze in deze maakt. Oh, dat is de concurrent. Ja. Maar die spant, of niet? Valt wel mee. Nee? Nee. Toen Net ik in het begin- als die skanshuske is dit heel spannend. Ja, maar mijn kanshuisje showt iets de laatste jaren iets minder vaak als ik, denk ik. Maar eerlijk is eerlijk, als een vakje, het is wel een vakje van mijzelf. Als die wint, dat doet wel wat mooi. Die van, nou ja, dan ben je toch goed bezig. Dat is wel weer. Het is wel leuk als het wist. Maar het is geen drama als het net wist, lekker als Sas zeggen. Ze liggen heel gelijk. Op dit moment kies ik voor haar. Ik moet heel eerlijk zeggen, het is heel moeilijk, maar omdat zij net wat ronder overkomt. En dat is... kijk nou. Als je kijkt, bloedzaggerijnig gelijk. Het was leuk. Het is een compliment. Zij dat wonen op haar eigen, hè? Ja, op het roenen. Hè? Op het roenen. Ja.